Je wordt erop verliefd en later is het je ergernis. En precies waar je ergernis ligt, ben je verliefd op geworden qua aanvulling. En daar zit ook de potentie. Nou, ik zou willen dat als alle stellen daar een zicht op hadden, want dan, ja. Ja. En ik voor ons als leiders in ontwikkeling inderdaad, dat de uitdagingen die we tegenkomen, ook de frustraties. De kansen zijn. Ja, dat de kansen zijn om juist aan potentie te gaan werken. Ja, en je eigen potentie te groeien. Ja. Man, goedemiddag is het. Het is net na de middag. Wat fijn dat ik hier bij jou in de coachpraktijk mag zijn voor een opname van professionals in dialoog. Ja, heel leuk dat je dit bent en dat je hier bent en dat je me uitgenodigd hebt om dit samen te doen. Nou, en daar hadden we het eigenlijk net ook over. Professionals in dialoog. Begon omdat ik het leuk vind om een stukje kennis te delen. Zelf ook te leren om collega-professionals te ontmoeten. Ja, en dat zo de wereld in te brengen. Ja. En nou, fijn om jou denk ik eerst eens te introduceren. Wij kennen elkaar van de Phoenix trainingsopleiding. Ja. En jij bent Maan Ballemans. En nou, jij werkt al een hele ruime tijd als relatietherapeut. En nou, ga ik heel even spreken. Ja, helemaal goed. Je bent een van de medeoprichters van Imago Relaties Nederland. En in dat veld doe je eigenlijk een heel aantal dingen. Zo verzorg je bijvoorbeeld relatieweekenden voor stellen. En dat doe je samen met je man Jan. Ja. Je geeft ook trainingen voor relatietherapeuten. Ja, die zich verder willen bekwamen in hun vak. En nou, die kern wat je dan doet als relatietherapeut is dat je stellen die uit verbinding zijn, of die voelen van we raken uit verbinding. Nou, daar ga je dus mee aan de slag om te kijken van hoe kunnen we nou de weg naar elkaar weer vinden? En hoe kan je nou zorgen dat je gehoord wordt in een relatie? Dat je de ander weer hoort? Zodat je elkaar kan ontmoeten in openheid en in kwetsbaarheid jezelf laten zien. En dat je dus ook in die relatie de veiligheid kan voelen. Zodat er weer passie en plezier ervaren kan worden. Nou ja, en zodat je dan spanningen kunt ombuigen naar verbinding. Mooi. Ja, dankjewel. Zal ik jou introduceren? Ja, Pak ik ook even mijn papiertje erbij. Ja. Nou, ja. Marcel, jij werkt voor iedereen die wil doorgroeien op het gebied van professionele communicatie. Leiderschap en coaching. Voor de professional die carrière wil maken. Tot de leidinggevende die het beste uit zichzelf wil halen. Zodat mensen hun eigen meesterschap kunnen vormgeven. Meer verantwoordelijkheden kunnen dragen en meer verbinding met de organisatie ervaren. Zodat je samen kunt doorgroeien om mooie dingen te doen voor opdrachtgevers in de samenleving. Mooi. Dankjewel. Nou, en toen hadden we dat zo in ons voorgesprek over het thema verbinding. Ja. En hoe gaan we dat aanvliegen? Jij vanuit de relatietherapie en ik vanuit het werken met professionals en organisaties. En toen kwam je met zo'n mooi gedicht. Ja. En ik zou je eigenlijk willen vragen, zou je die eens willen voorlezen? Ja, zeker. Daar zal ik mee beginnen. Dat is een gedicht van Niek Stolk. Ontmoeten.
heet het, is meer dan iemand tegenkomen of bij elkaar zijn. Je ontmoet niet zoveel mensen. Ontmoeten heeft iets van verwondering en herkenning. Die ander is antwoord op vraag of vraag op iets in jou. Een echte ontmoeting raakt je. Ze vraagt openheid van jou. Niet dat je alles moet zeggen tegen de ander, maar wel dat die ander jou iets mag zeggen of vragen. Ontmoeten is de ander binnenlaten in het huis van jezelf. Met het risico dat hij of zij ontdekt dat niet alles echt is in je huis. Dat je soms kwetsbaar bent. En soms anderen gewoon napraat. Iemand ontmoeten is iemand binnenlaten in het binnenste cirkel van je leven. Hij zal vragen naar je ervaringen, gewoontes, gevoelens en opvattingen. Pas als je die ander zo diep binnenlaat, kan je van ontmoeting spreken. Een echte ontmoeting, die laat sporen na. Nou. Mooi. Omvat helemaal het stuk ontmoeting en verbinding. Want werkelijk ontmoeten is je verbinden met wat hier binnenin jou gebeurt. Ja. En door te luisteren naar de ander, verbind je je met de ander. Wat het resoneert in jou. Ja. Hoe is dat als jij dit zo hoort? Ja, dat resoneert. 2 punten resoneren sowieso. Dat punt waarop een gedicht zegt van als je iemand dan zo binnenlaat in je huis, dat nog niet alles op orde of perfect is. Dat je soms iemand napraat of zo, in mijn woorden dan. Ja, ik ben ook nog met dingen aan het leren zelf. En ik wil dat al wel delen met je. En dat dan zo in combinatie met waar het mee afsluit, dat die echte ontmoeting, dat die dan spoort. Dus als je dat dan toch doet, van nou, kom dan toch, dat het dan sporen achterlaat. Ja, hè? Ja. Dat het echt, ja, nou, mooi. Ja, mooi. Ja, want dan heb je namelijk iets anders binnengelaten, iets van de ander. En dat geeft natuurlijk veel ander zicht. En dat transformeert eigenlijk het hele beeld van wat je hebt. Van jezelf en van elkaar. Ja, en waar je zelf alleen niet bij had gekunnen. Nee. En dat helemaal niet, want het hoeft niet perfect te zijn. Ja. En het mag ook gewoon groeien. Het is juist mooi als het groeit in de groeien, ja precies. Ja, het is juist fijn om te kunnen groeien. En dat doen we ons hele leven. Dat houdt niet op. Het is fijn om te blijven leren. Zeker. Ja, en daar je kwetsbaarheid te blijven opstellen. Ja, mooi. Ja. Ja, en als we het dan hebben zo over het thema ontmoeten. En dan ontmoeten ook in je professionele rol. Of eigenlijk persoonlijk en professioneel. Ik ben wel benieuwd, Maan, hoe ben je dat zelf tegengekomen? Of eigenlijk als ik de vraag anders stel, van waaruit ontmoet jij nu het thema verbinding in je leven? Ja, ja. Ja, eigenlijk ontmoet ik dat overal natuurlijk. Hè? Hier nu met ons. Maar het is heel erg naar voren gekomen of in mijn bewustzijn gekomen op het moment ik de verbinding met mijn partner niet meer voelde. Mijn partner Jan hebben we een periode gehad waarop we elkaar niet meer zo, die verbinding niet voelden. Maar druk met werk, met gezin, met kinderen, met familie. Maar de verbinding met elkaar ontmoeten was er niet. Voelden we niet, zo moet ik het zeggen. En dat het was pijnlijk. En toen ben ik heel bewust geworden van, jeetje, het verlangen van die verbinding zo groot is. Het verlangen van mij om verbonden te worden en wat ik allemaal doe en deed om die verbinding te voelen samen met Jan. En dat was ook de trigger waarom ik de opleiding Imago relatietherapie ben gestart.
En dat heb ik samen met mijn partner gedaan. Waardoor wij dit helemaal samen doorlopen hebben. Wauw, wat een heck. En dat heeft ons een hele nieuwe relatie gegeven. Ik zeg wel eens, ik heb 3 relaties gehad met dezelfde partner. En dit heeft ons echt, wat ook in het gedicht voorkomt van een echte ontmoeting laat sporen na. Dat je echt geleerd hebt om elkaar werkelijk te ontmoeten en die verbinding te ervaren. En dat gaf een hele nieuwe beweging, een hele andere relatie eigenlijk. Ja. En zelfs zo dat wij nu dus samen die weekenden mogen geven. Mooi. Ja, wat een bijzondere reis als je dat dan zo samen mag maken. Ja, heel mooi, heel mooi. Hoe ken jij het, verbinding voor jou? Ja, dan het eerste wat dan bij mij naar boven komt is vanuit de spiritualiteit. En dan denk ik aan een ervaring in de tweede keer dat ik deelnam aan een zweetrutsessie in Wales. De eerste keer het jaar daarvoor had ik het ook gedaan. En had ik eigenlijk nog niet zo'n hele bijzondere ervaring. Nou, meer van, ik zit hier naakt in een tent met mensen in een veel te kleine ruimte. En nou ja, goed, dan ga je wel mediteren en je doet wat je kunt. En op zich had ik wel een klik met die groep en met mensen, hoe ze daar mee omgingen en dat zo'n heel weekend lang begeleiden. En vervolgens dat tweede jaar, ja, toen ging ik er eigenlijk in zonder verwachtingen. En gewoon van, nou, ik vind het fijn om dit met die groep te doen. En toen heb ik een ervaring gehad dat ik met mijn bewustzijn gewoon echt compleet uit mijn lichaam was op een journey. En dat is dan binnen de Keltische traditie. Dus ik kwam op een gegeven moment uit bij Merlijn of Merlin, zoals we dat in het Engels zeggen, in de observatietoren. Nou, dat is een stukje een persoonlijke reis van, goh, wat is nu mijn bestemming? En ja, wat wil ik graag gaan doen? En dan praat ik over misschien 2004 en 2006. En nou, vervolgens is voor mij de reis geweest van oké, dan heb ik deze ervaring, maar hoe verbind ik dat nou met de keuzes die ik maak? Persoonlijk in mijn privéleven, maar ook professioneel van wat wil ik doen? Ik werk het nog in de beveiliging. Nou, dat is langzaamaan, is dat steeds meer richting persoonlijke en professionele ontwikkeling gegaan. En daar kom je eigenlijk ook allerlei obstakels tegen. Dus eigenlijk, het laat sporen na, wat jij zei dan in de andere relatie, dus ook meerdere keren dat je je steeds weer verbindt van, oh, maar dit is wat ik graag wil doen. En hoe doe ik dat vervolgens in verbinding met gewoon het dagelijks leven en de mensen om me heen en het werk wat ik mag doen. Ja, mooi. Er zijn 2 dingen die mij raken als je dat zegt. En als je zegt, de tweede keer waren er geen verwachtingen. En juist door die verwachtingen kwam de verbinding zelf. Dus dan denk ik, we zijn van nature verbonden, dus die ontstaat dan dus eigenlijk vanuit een natuurlijke reactie. Ja. Dat is een natuurlijk proces eigenlijk. Ja, zo heb ik het wel ervaren inderdaad. Want met dat ik kon loslaten, toen kwam het eigenlijk naar me toe. Ja. En dat was het tweede, dan weet ik even, ben ik vergeten wat over de verbinding. Oh ja, dat je zegt, want je was uit je lichaam, maar voelde je je toen meer verbonden juist, of niet? Want je zegt de verbinding van die ervaring met het heden, met je werk wil je maken. Maar voelde je je tijdens daar was ik benieuwd naar, toen je dan uit je lichaam was, voelde je juist meer verbonden met jezelf of juist minder, of met de wereld? Nou, dat was voor mij zo'n bijna kosmische ervaring dat met het leven, want dus, ik was niet verbonden op dat moment met mijn lichaam, omdat ik echt volledig uit mijn lichaam was. Uit je lichaam, ja. En
Het heeft juist een tijd geduurd in die Zweden. Want normaal waren we 3, 4 uur bezig. En ja, ze hebben echt een half uur op mij gewacht, hebben ze later gezegd. Want ja, ik moest weer besluiten om terug te komen. Ja. Want ik had zo'n fijne ervaring en een inspiratie in wat ik wilde doen. Nou, dat ik even in eerste instantie het liefste daar had willen blijven. Dus het vroege besluit. Ja, maar het voor inderdaad, nou, ik denk dat dat wel onbewust is geweest. Inderdaad, dat ik onbewust heb van, oké, het is ervaring, ik ga terug. En daarna, het feit dat je dat zegt, dat besluit. Daarna is het ook wel weer stapsgewijs dat besluit geweest van, oké, en hoe ga ik het nou, wat ga ik daarmee doen in mijn leven? Ja. En daar ontmoet ik ook wel de kwetsbaarheid. Dat ik denk en de schaamte van, ja, maar als ik dat dan deel en ja, het is mijn ervaring en ja, wat heeft een ander eraan? En dus dan ga ik het eigenlijk, haal ik het dan weer weg en het is voor mij dan ook de weg naar verbinding moeten. Want ja, maar het mag er ook gewoon zijn. Het is een ervaring, het is mijn inspiratie van waaruit ik in de ontmoeting ga. En vervolgens is die ontmoeting net zo waardevol als die andere ervaring. Dus eigenlijk ervaar ik het opnieuw als ik dus iemand echt kan ontmoeten. Ja. Heb ik hetzelfde, alleen dan gewoon hier op aarde, in mijn lichaam en in het hier en nu. Dus het is echt een levensveranderende ervaring die heel veel impact nog iedere dag op jou heeft. Ja, en die ik met de jaren inderdaad wel langzaam meer ben toe gaan laten. Integreren, ja. Mooi. Ja. Nou. Ja, want wij kennen elkaar als Phoenix van de intervisie. En daar hebben we ook die verbinding zijn we tegengekomen. Oh, mooi. Dan hebben we meteen een professionele context van ja, waar ontmoet je dat dan? Ja. Zou je daar eens wat in willen vertellen wat daar gebeurde? Ja. We zaten samen in intervisiegroep, samen met anderen. En tegen de tijd dat we onze, examenopdracht met 7 trainingen die we moesten voorbereiden. En daar hielpen we elkaar bij. En daar kwamen we een stukje met elkaar bij elkaar in tegen. Ja. Hoe jij werkte en hoe ik werkte. En wat dat zorgde is dat we eigenlijk uit verbinding raakten. Jouw manier van werken was anders dan mijn manier van werken. Ja. En dat triggerde ons beiden. En dat hebben we toen in de intervisiegroep nog ter sprake gebracht. Dus die kwetsbaarheid laten zien van, hé, dit is wat het met mij doet. Dat hebben we beide gedaan. En daardoor konden we weer de verbinding met elkaar vinden. En was het weer verder fijn samenwerken, waardoor we dit nu ook weer samen kunnen doen. Daarom vond ik het zo leuk om dat onderwerp verbinding ook, dat we dat vastpakken. Samen, omdat we het zo samen kennen in de professionele relatie. Inderdaad, zo fijn dat we dat in die intervisiegroep in gedachten, ook even een dank aan onze mede-intervisiegenoten die daar ook de ruimte voor holding the space voor ons. Maar wat fijn en ja, ik heb daar ook zo van geleerd. En wat je zegt, ik heb ervaren dat daarna het juist onze relatie verdiept heeft in professioneel toch net even wat dieper en nog wat meer met elkaar te kunnen samenwerken. Ja, dat is mooi. Dank je. Ja. Nou, daar ga ik eigenlijk ook om, want dan hebben we eigenlijk al de waarom en de vragen, dan ga ik ook al een beetje naar de wat, om het eens wat, toch wat theorie erin toe te voegen. Zou jij eens wat willen vertellen vanuit jouw expertise van, wat is dan verbinding en wat is het dan in de professionele relatie of hoe werk je daar als professional mee? Ja, nou leuk. Vertel ik graag over. Ja. Er is veel over te vertellen. Ja, nee, mijn werk is alleen maar gericht op verbinding eigenlijk. Ik werk met stellen, of ik leer therapeuten te werken met stellen. En dan is het, de focus ligt op de verbinding. Dus de focus ligt
er is de ervaring dat ze uit verbinding zijn. En de ervaring van uit verbinding zijn, dat geeft pijn. Dat doet zeer. Ja. En daar doen wij als mens alles voor om weer die verbinding te ervaren. En als stellen bij mij komen, dan is daar vaak iets, die pijn aanwezig van uit verbinding zijn. En je had het over spirituele ervaring. De gedachtegang van de imago-gedachtegoed is dat wij met alles verbonden is. Wij zijn met alles verbonden. De aarde, de zon, de sterren hebben allemaal verbinding met elkaar. Want als door de maan hebben we eb en vloed. Ik hoorde laatst trouwens dat het bezig is met een onderzoek omdat eb en vloed invloed hebben op de maan invloed heeft op eb en vloed. En wij bestaan uit hoeveel procent water? 80 of 90? Ja, zo rond de 80. Ja, dus is er nu steeds meer onderzoek naar wat heeft het op de mens? Dat las ik laatst. Ja. Oh, wow. Ja. Maar dat is een ander verhaal. Maar zo verbonden zijn we met elkaar. Dus we zijn eigenlijk als mens altijd verbonden met elkaar. Maar we ervaren de verbinding niet altijd zo. Die ervaren we dan niet op het moment we elkaar niet kunnen vinden of getriggerd zijn door elkaar. En dan kan er een patroon ontstaan en dat patroon kan richting de verwijdering gaan. Want het is pijnlijk om te voelen dat de verbinding er niet is. En dan komen we in dat overlevingsstukje van onszelf terecht, die we als kind hebben ontwikkeld. Gaan we precies doen hoe we als kind ook gedaan hebben als we papa en mama kwijt waren. Hoe kan ik weer mijn partner voelen, verbinden. Dus dat kan zijn heel erg van, nou, in het gesprek, ik wil praten, verbinding is weg, wat moeten we doen? Of, er is verbinding is weg, maar het is te veel, laat ik me even terugtrekken. Dus er komen die 3 dingen van het brein naar boven, vechten, vluchten of vriezen. Wow. En dat komt dan in een relatie naar boven en dan doen we alles voor om weer die verbinding te herstellen. En als het te lang duurt, dan kan het gebeuren dat we het op gaan geven. We zeggen, het helpt niet meer. En dan is het lastig om dat te repareren. Dus wat ik doe, is in mijn werk richten op de verbinding. Wat is helpend om die verbinding weer te vinden met elkaar? En daar bied ik handvaten voor en daar geef ik interventies gericht op de verbinding. Want de ruimte tussen ons, dus bij een stel, dat leg ik een stel dan uit, de ruimte tussen 2 mensen en de relatie die ligt tussen het stel. Dit resonantieveld, daar ligt de relatie. En als er kinderen zijn hier ook de kinderen, begeven zich hier ook de kinderen. En wat breng je in dit veld, in dit tussenruimte, zodat je verbinding kan ervaren? Wat breng je in? Als ik ga verwijten of vanuit frustratie boos ga worden, dan breng ik dat in de tussenruimte. En dan kan ik ook verwachten dat ik ga aanvallen, dat je gaat verdedigen of terug aanvallen. Maar als ik het inbreng vanuit mij, wat doe ik? Wat raakt mij? Die kwetsbaarheid, zoals het gedicht van Nick Stolk. De kwetsbaarheid waarin, als ik jou werkelijk laat zien, dus ik vertel het vanuit de ik en ik laat mezelf zien, dan breng ik heel iets anders in die tussenruimte. Ja. En dan kan ik ook een andere reactie verwachten. Wat verbindend werkt. Want als ik vertel wat er niet is vaak niet verbindend. Als ik vertel wat er wel is, dat werkt verbindend. Mooi. Ja. Als ik mag vroegen, maar bij mij zo resoneert dat mooi hoe je dat vertelt. En als ik het goed begrijp, dan ervaar je ook dat je zeg maar voorbij die boosheid gaat. En die boosheid heeft dus ook weer met dat overleving van het brein te maken, met amygdala. En als je daar voorbij gaat en dan vanuit die kwetsbaarheid
jezelf inbrengt, dan kun je dus veel meer kijken naar wat er wel is. Ja, en dat is niet zo makkelijk voor Nee, mij. dat is Dat kennen we allemaal. En ik denk dat leg ik vaak ook zo uit aan stellen. En, in mijn trainingen dat je hebt geen keus. Je brein is al getriggerd als er iets gebeurt. En daar kun je niet voorkomen dat je brein getriggerd is. Maar wat wel kan, dus bewustzijn krijgen over het feit dat je getriggerd bent. En dat je als je getriggerd bent, dan kun je zeggen, oké, wij zijn getriggerd. We zijn beide in de overlevingsstand. Hier komen we met vechten, vluchten of bevriezen, komen we niet verder. Laten we even pauze nemen. Want dat brein heeft 25 minuten nodig om tot rust te komen. 25 minuten heeft het nodig om dat oude brein, het limbische systeem en de hersenstam. Want de hersenstam die zegt vechten, vluchten of bevriezen als het niet veilig is. En het limbische systeem die geeft het hersenstam een signaal van hé, er gebeurt iets wat niet veilig is. Want dat heb ik in het verleden ook nog een herinnering aan. En die geeft een signaal vechten, vluchten of bevriezen. Dus het nervus vagus, het zenuwstelsel, die reageert meteen. Daar hebben we geen keuze over. Maar wel, kunnen we een keuze maken op het moment we het bewust zijn en herkennen, kan je zeggen, stop. Laten we even afstand nemen. Laten we het brein tot rust brengen, zodat we toegang hebben tot die neocortex. Mooi. En empathie kunnen hebben. Dus naar elkaar kunnen luisteren. Mooi. Ik heb er ook veel van NLP in en in van het werk van Joe Dispenza waar ik graag mee beoefen. Leuk. Het is zo tussen stimulus en respons zit eigenlijk die keuzevrijheid in dat moment. Dat wacht even, ik kan kiezen voor verbinding. En soms betekent dat ook heel even afkoelen en geef even mijn brein 25 minuten of hoe lang je nodig hebt de tijd. En toen vertelde jij ook zo in dat voorgesprek, maar dan wel met de afspraak van, ik kom er binnen 24 uur bij je op terug. Dus we contracteren wel van, we gaan het aan met elkaar. Ja, precies. Goed dat je het herinnert inderdaad. Want degene die, dat noem ik de aap die zegt, dat is een manier vechten, de vechter, van we moeten verbinding hebben, die wordt heel onrustig als je het niet ervaart en die gaat nog meer springen. En de schildpad noem ik dat, die schildpad die trekt zich meer terug. En die hebben invloed op elkaar. Hoe meer de schildpad terugtrekt, hoe meer de ander, de aap dus in dit geval, wil gaan. Dus de aap heeft nodig even pauze, maar ik weet dat je erop terugkomt. En de schildpad, die heeft gewoon wel trager ritme. Die heeft gewoon wat rust, die trekt zich makkelijker terug. Die heeft meer tijd nodig, dus die is blij met de tijd die hij krijgt. Maar dan moet je er wel op terugkomen, inderdaad. Mooi. Ja. Wauw. Ja. En wat een mooie doorgang, dan denk ik naar de hoe. Want als je met elkaar zo contracteert van en we komen erop terug. Dan vertelde jij mij ook over een methode, de 4 niveaus van luisteren. Dus we komen misschien al een beetje in de hoe. En maar misschien wil jij er ook nog iets over vertellen. Ja, maar die kan eigenlijk ook in de hoe. Dus inderdaad, maar dan kom ik wel weer terug met zometeen ook het overleven, de amygdala en wat je daarmee kan doen. Ja. Maar ik vind het zo mooi om... die van Otto Scharmer heb je het over. De 4 niveaus van luisteren. En dat is essentieel om elkaar werkelijk te ontmoeten. Zoals ik in het gedicht van Dick Stol, dat je werkelijk de ontmoeting aangaat. En Otto Scharmer die benoemt 4 niveaus van luisteren. Hij zegt het eerste niveau is gewoon te luisteren. Je vertelt wat en dan denk ik, ik heb al, volgens mij weet ik al wat je gaat zeggen. Zo, het zal wel die kant op gaan. Dus dat gaat heel snel dat we onze eigen ideeën erbij stoppen. Het tweede niveau is feitelijk luisteren. Dat ik luister naar de feiten die je zegt. Dit is wat je zegt. Ik luister, dat zijn de feiten die je benoemt.
En het derde niveau noemt hij empathisch luisteren. Dus dan luister je met je hart. Dat je echt inleeft met je hart wat jij mij zou vertellen. Ja. En het vierde niveau, en dat is wat Otto Scharmer echt heeft toegevoegd, dat noemt hij het generatief luisteren. En met generatief luisteren bedoelt hij, je luistert niet alleen met je hart, maar ook met je buik. En wat bedoelt hij daarmee? Je opent je helemaal naar de ander. En dat wil niet zeggen dat je jezelf opzij moet zetten, maar je parkeert jezelf even helemaal. Al je gevoelens, gedachten, ideeën, die zijn allemaal belangrijk en waar, maar die parkeer je helemaal even op je eigen eiland. En vol nieuwsgierigheid trippel je dan op de wereld naar de ander toe. En dus vol nieuwsgierigheid alsof een oma naar een klein kind, een grootouder naar een klein kind, kan zo nieuwsgierig zijn. Oh, wat vertel je mij? Die nieuwsgierigheid bij de ander te zijn. En dan kom je in een heel diep niveau, zonder oordeel, helemaal open naar de wereld van jou. En dat vraagt natuurlijk nieuwsgierigheid, waardoor jij de mogelijkheid hebt, dan in dit geval tussen ons, de mogelijkheid hebt om jouw tijd te nemen voor jouw onderzoek. Ik ben helemaal alleen maar nieuwsgierig. En op een gegeven moment kun je dat natuurlijk ook, want dan kan ik delen, want dan heb ik dat even geparkeerd en dan deel ik dat weer. En dat is eigenlijk de essentie ook van imago, waar ik mee werk, met de imago-relatietherapie waarmee ik werk. Mooi, hè? Ja, heel mooi. Want dan kom je eigenlijk in een nieuw weten terecht. Want je kent je eigen gedachten en dan stap je eigenlijk in de wereld van de ander. Ja. En een stukje hoe het bij mij dan resoneert, je stapt er eigenlijk een stukje in het niet weten. Ja, klopt. Mooi. En daar resoneerde ik, want in het voorgesprek hadden we het al van, nou, kan je volgen, de eerste, de tweede, de empathisch luisteren. Nou, dat doe ik ook wel. Toen kwam we met de vierde. Ik denk van, goh, hoe doe je dat dan? Ja. En met dat je het vertelde, denk ik, oh ja. En ik heb 2 YouTube-video's bekeken van Otto Scharmer. En toen benoemde hij op een gegeven moment ook het Holding the Space. En toen kwam ik hem tegen, die ken ik ook vanuit de spiritualiteit, maar ook vanuit NLP en het HNLP en de kwantumfysica, waar ze ook eigenlijk praten over het holding the space. Ik denk, maar dat is wel heel mooi als professional dat kan doen. Ja. Als je nog net 1 stap verder dan het empathisch luisteren, dat jij zo mooi zegt, om even jezelf uit de kant, het hoeft niet weg, het is allemaal waar en dat kan later ingewacht worden, maar even gewoon die ruimte voor de ander om zich helemaal te laten zien. En dan kwam ik ook zo op een praktische tool om dat te doen. Waar ik graag mee werk, is een eenvoudige techniek. Dat noemen ze hart-brein coherentie. Want het hart heeft ongeveer 40.000 neuronen, heeft dus een eigen brein. En er is een hele eenvoudige methode om die neuronen eigenlijk te activeren, zoals die vagus nervus met het hart en de hersenstam en de amygdala, om daar zeg maar coherentie in te creëren. En dat doe je door je aandacht te richten op je hart. Ze zeggen ook wel eens, stel je voor dat je in- en uitademt door je hart. Creëer je dan een positieve emotie. Een hele mooie is dankbaarheid. Ik heb de overtuiging dat je in iedere relatie en in ieder moment wel iets en vaak heel veel meer kan vinden waar je dankbaar voor kan zijn. En laat dat dan circuleren door je lichaam. Wat mooi, wat mooi. En daar heb ik ook nog een verdieping op door de jaren heen, door te combineren met wat ze bij HNLP, dat is humanistische neurolinguïstische psychologie, dat is eigenlijk een specialisatie van NLP.
En ook het werk van Joe Dispenza, en dat combineer ik heel graag, die 2 dingen. Daarmee kun je ook nog met je aandacht gaan werken. Dus als je je hart-brein-coherentie oefent en je richt vervolgens je aandacht op de andere, dan kun je het dus ook als luisteren doen, ook als professional, als leidinggevende. Dan kun je met je blik, kun je eigenlijk je eigen bewustzijn van, hé, wat is er nog meer? Dus je krijgt een perifere blik. Oftewel, ik kan ook nog aan de zijkanten, ik ben me bewust van de coachpraktijk waar we bij jou zijn, terwijl ik wel helemaal mijn aandacht op jou heb en vanuit mijn hart echt openstel. Wat dat doet, is dat activeert het parasympathische zenuwstelsel, waar je dus tegenwerkt op het autonomische zenuwstelsel, dat is het gaskanaal, dit is de rem. Dus ik creëer nog meer coherentie. En mentaal ben ik ook meer open om, zeg maar, richting dat holding the space te gaan. Van, goh, ik zet mezelf, dus dan wordt een stap kleiner van, ik zet mijn eigen oordeel even weg. En ik wil gewoon met nieuwsgierigheid. Wat gaat er al in dit gesprek gebeuren? En ik stap, zeg maar, in het onbekende. Ja. En dan, om dat te doen, nou, dat in combinatie met wat jij noemde, van die 4 niveaus van luisteren. Nou, ik denk dat dat wel als professional heel mooi is. Mooi hoe je dat verwoordt. Prachtig. Ja, want het niet weten is het. Je stapt eigenlijk inderdaad in het niet weten. Want je weet niet hoe de wereld, de gevoelsdenken en hele belevingswereld van de ander is. En daar stap je vol nieuwsgierigheid in. En wat ik ook mooi vond, wat je zei, is: er is altijd wat te waarderen in een relatie. Ja. In de ander. En dat is wat, zoals ik al zei, werk met imago. Dat is waar we heel veel aandacht aan besteden. We beginnen altijd met waarderingsdialoog. We werken met een dialoog waarin je start met waardering voor elkaar. Ook al is er nog een frustratie, ben je boos op iets, er is altijd iets te waarderen. En hoe kun je dan het brein brengen weer naar voren, dat je zegt, oké, je bent boos op mij, maar je waardeert ook nog wel iets in mij. Dat verzacht, want dat is wat je wel hebt en wat een ander je waardeert, daar groei je van. Dat geeft beweging. Het is mooi hoe je dat mooi. Komt bij mij ook het concept uit de transactionele analyse naar boven van strokes. En strokes is ook zo'n eenheid van aandacht. Maar dus ook waar kun je, dat kan positief of negatief zijn, maar nu vanuit de positieve. Dus waar kun je aandacht vragen? Waar kun je iemand een compliment geven? Wel gemeend, dus geen plastic strokes, geen net compliment. Ja. Maar echt van, wat jij zegt, waar waardeer ik je? Precies. En dan denk ik ook een volgende stap, die soms nog spannender is. Zeggen ze in de TA ook van, goh, en je mag ook een strook vragen. Je mag ook vragen of waar heb je behoefte aan als je... Ja, mooi, want hier in deze beweging, als je dat zo zegt, leer je elkaar groeien, dus versterken. Stel komen wij binnen en die voelen dat ze elkaar ontkrachten. En hoe kun je elkaar versterken? Want je hebt elkaar iets te bieden. Groei is er mogelijk. En hoe kan je elkaar groeien in de mens die je wil zijn? En ik denk dat is echt de potentie van de relatie. En van daaruit ook die verbinding. Dat is vanuit die verbinding kan je groeien. Elkaar als team versterken. Mooi. Ja, ook als team in de organisatie inderdaad. Want daar kan ook heel veel gebeurd zijn. En dan toch inderdaad fijn om dan ook te beginnen van, goh, en ergens ben je ingestapt in het team en zijn er ook dingen die je waardeert en die je, dus ga eens terug naar die basis. Wauw, En zelfs nog verder zou ik willen gaan. Ja. Je hebt elkaar niet voor niets aangetrokken. Ja, en dat is in werk natuurlijk ook. Je zoekt een baan die bij je past en je komt de dingen tegen die ook bij je past. En dat is niet altijd wat je wil. Nee. Maar daar zit wel de potentie in. Dus je trekt als partners trekken elkaar aan met een reden.
En natuurlijk, niks moet. Het is niet van, nou moet je. Maar er zit wel potentie in van groei. En om die potentie van groei te pakken samen, dan kan je elkaar zo versterken en als team samentrekken, omhoog halen, omhoog brengen. En dan resoneert u ook meteen bij mij voor leiderschap. Want tegenwoordig in steeds meer leiderschapstrainingen doen ze ook wat ze noemen Vision Quest. Ook voor CEO's. Dan gaan ze naar Portugal toe, echt een week. En dan hetzelfde wat ik dan ongeveer in een Zweedse sessie of in andere sessies heb ervaren. Maar dan heb je dus, maar even, dan heb je dus hetzelfde. Leuk. Je resoneert, is ook mooi bij jou. Ja, het resoneert, herkenning in het veld, het roept iets bij je op. Ja, het roept iets bij je op en jij zegt lager bij dat team. En je zegt, oh ja, dat jij zegt van, er is een reden waarom je voor dit team hebt, dus een systemische reden. Ja. En daar resoneerde die even bij mij, te zeggen, maar dat geldt ook voor de leider die zijn persoonlijke visie wil ontdekken en dat op een gegeven moment heeft ontdekt. Ja. Maar vervolgens heb je daar ook de keerzijde van, oké, als je dan die visie en die mooie Vision Quest hebt, dan is er dus ook een reden dat jij vervolgens in jouw professionele carrière met je collega's, met je collega-managers, met de senior managers, dat jij de obstakels in je leven tegenkomt. Want dat zijn de leermomenten, dus dat is weer alles wat verbonden is. Ja. Die obstakels, die visie, die trekt de obstakels naar je toe. En de mooie leerweg is van, ja, hoe kun je nou met steeds meer coherentie, met steeds meer verbinding, die obstakels overkomen. Door, en dat heb ik zo ervaren hier bij jou in dat gesprek, door dus die keuze te maken tussen stimulus en respons iedere keer van. En ik kies toch iedere keer om vanuit kwetsbaarheid in die verbinding te doen. Ja, mooi hoe je dit vanuit jouw professionaliteit herkent dat er dus een verbinding is vanuit mijn professionaliteit. Ja. Op een heel ander vlak, maar als professional mensen zijn allemaal mensen. En een liefdesrelatie is dan wel uniek, want een liefdesrelatie begint bijna altijd met verliefdheid. Ja. En die verliefdheid, dat is heel belangrijk. Dat is een hele verbindende, symbiotische start die je maakt. Waarin je eigenlijk alles wat je in je huis hebt laat zien. En je wordt aangetrokken door iemand die precies vaak ook de tegenovergestelde dingen heeft. Ja. Maar ook dat er een herkenning is vanuit je verleden. Ja. Dat je elkaar ergens kent in hoe de hechting plaats heeft gevonden. Maar die tegenovergestelde, die komen later, worden je frustratie. Ja, en dat maakt dat het je potentie, dat laat de potentie zien die de relatie heeft. Dus dat is toch een standaard uitdrukking. Je wordt erop verliefd en later is het je ergernis. En precies waar je ergernis ligt, ben je verliefd op geworden qua aanvulling. En daar zit ook de potentie. Wow. Nou, ik zou willen dat als alle stellen daar een zicht op hadden, want dan, Ja. En ik voor ons als leiders in ontwikkeling inderdaad, dat de uitdagingen die we tegenkomen, ook de frustraties. De kansen zijn. Ja, dat de kansen zijn om juist aan potentie te gaan werken. Ja, en je eigen potentie te groeien. Ja. Mooi, leuk. Wow. Nou, dan komen we eigenlijk ook al richting de afronding. Ja. Dus als ik dat zo eens inadem en samenvat, onresonerend, ontmoeting, beginnen met het gedicht van Nick Song. Ja, dat we eigenlijk zo verlangen naar die verbinding, dat het echt letterlijk pijn doet als we dat niet ervaren. Dat het sporen nalaat. Nou, zo zijn we door het gesprek gegaan van, goh, als je dan toch dat verlangen volgt, nou ja, kom je dan in een loopbaan als relatietherapeut
Maar ook nog mooi dat je daar ook een gedeelte met je partner samen kunt doen. Dus je creëert ook een heel nieuw leven en een nieuwe verdieping. Hoe wij dat hebben ontmoet. Als twee trainers die ergens een stuk met elkaar een reis maken van goh, we zitten in de opleiding en we willen ergens naartoe. En dan ontmoeten we daar ook iets van. Hoe ik het ontmoet in goh, ik ergens maak ik contact met mijn bestemming en vervolgens is dat ook een weg met obstakels en keuzes om eigenlijk ook om het toe te laten in dat dat een inspiratiebron is. Nou, dan komen we zo naar ja, hoe je werkt met ja, verbinding, 4 niveaus van luisteren. Om zeg maar voorbij die eerste reactie van dat primaire brein te komen. De keuze te maken en nou, daar hebben we wat tips voor gegeven. En heb ik hem dan samengevat? Ja, en dat voel ik, we hebben het gegeven, dan voel ik de behoefte om die tips nog even te herhalen. Mijn tips is inderdaad, herken wanneer het brein, voorkom je niet, maar het brein geflipt is, dat je even afstand neemt op de pauzeknop. En dat is moeilijk genoeg soms, want het is net alsof je aan de handrem trekt, zal ik maar zeggen. En dan weer een afspraak maken van dan en dan komen we erop terug en je daar werkelijk aan houden. En dan rustig met elkaar in gesprek te gaan. En beginnen met waardering. En open te zijn naar elkaar. Ja. En ik had er nog één. Nieuwsgierigheid. Die nieuwsgierigheid te hebben dan, hé, wat raakte jou nou zo op dat moment? En dat krijg je die nieuwsgierigheid, krijg je natuurlijk ook weer terug. Dat er iemand nieuwsgierig is dan ja. Mooi. Ja. Ja. En daar een combinatie met mijn tips van inderdaad. En dat kun je in ieder gesprek gaan oefenen. Om vanuit die hart-brein-coherentie kun je gewoon luisteren naar die ander. Terwijl je een open blik hebt. En dat is een fysiek open blik dat je de ruimte ziet. Maar ook mentaal open blik dat je de relatie met de ander. Of eigenlijk het incident of wat er is in een breder veld plaatst. Ja. En hoe meer je dat oefent, hoe meer je dat ook ervoor kan kiezen. Omdat dus ook op de momenten dat het spannend wordt, in kwetsbaarheid dan, en dus als we hebben afgerond en we gaan met elkaar in gesprek, van goh, je hart open houden en dat dan in te brengen. Ja, mooi. Mooi. Wat gebeurt er in de tussenruimte? Ja, wat gebeurt er in de tussenruimte? Ja, wat stop ik daarin? Mooi. Nou, dan het laatste inderdaad is de future pace, het afstemmen op de toekomst. Als je als professional dat nou gaat doen, wat zou het je dan brengen om zo met verbinding te gaan werken in je werk? Ik begrijp je vraag niet. Nou, een afstemmen op de toekomst. Dus wat zou het... Dus als mensen met de tips gaan werken op hun eigen manier, wat levert ze op? Nou ja, ik denk, veel nieuwe informatie. Ja, veel nieuwe informatie die je nog niet wist. En waardoor je dus op een andere manier met elkaar kunt verhouden en kijken. Ja. Dus hoe kan je die verbinding, die pijn die de verbinding geeft, als je uit verbinding voelt, hoe kun je die weer helen en hoe kun je elkaar versterken en groeien tot de potentie die je hebt als mens. Ik denk dat we daar elkaar nodig voor hebben. We kunnen het niet zonder elkaar. Je kan niet in je eentje groeien, daar heb je elkaar voor nodig. Ja, dat zou inderdaad ook mijn visiebeeld zijn uit dit gesprek. Als je dit gaat doen op je eigen manier, dan met die verbinding raak je zo die potentie aan dat je meer kan doen dan dat je zelf doet. En juist daarin groeien samen. En verander je dus. Je verandert ergens jezelf. Of je laat jezelf veranderen door die tussenruimte en samen groeien verder. Ja, of je ontvouwt jezelf steeds meer. Ja, dat is een nog mooi woord. Ja, je ontvouwt dat wie je bent, je potentie. Ja, mooi. Ja. Je ware zelf de potentie in het kwantumveld en in je werkveld. Ja, precies. Mooi. Ja. Maan, dankjewel voor dit gesprek. Ja, jij ook Marcel. Ik vond het erg. Ik heb genoten van het gesprek. Fijn
elkaars expertise te delen en de herkenning daarin ook te vinden. En die verbinding. Ja. En ik neem ook afscheid naar de kijker. Dank jullie wel voor je aandacht en het aanwezig zijn in deze podcast. En graag tot een volgende keer. Dag. Dag.